Ruik je dat ook? We zijn op de Milieustraat! Je dacht dat ik weer bij de IKEA was, hè? Vorige week haalde ik dus wel dat trucje uit. Maar we zijn bij de Milieustraat vandaag. En Hans is er ook! Hoi Hans! Hi! We hebben heel veel behangresten. We hebben gisteren de laatste kamer van behang ontzien. En nu zijn we al het behang aan het weggooien bij de Milieustraat. En heerlijk. Echt heerlijk om al dat behang te zien wat allemaal weg kan. En te weten dat dat het laatste is. Het is gewoon, al het behang is nu weg in ons huis. En er was heel veel behang, dus ik was echt heel erg blij. En het is heel gek, want het is een hele vieze plaats eigenlijk. Maar ik vind de Milieustraat zo ontzettend leuk. Het voelt alsof je in een soort van, ja, ik weet niet. Ik weet niet hoe het voelt, maar ik vind het gewoon heel erg leuk. Het zijn allemaal grote bakken met allemaal bordjes en zo. En ja, er zijn hier altijd hele aardige mensen. En ik weet niet, ik vind de Milieustraat gewoon heel erg leuk. Goed. Ik loop nu in de bouwmarkt, want ik had nog wat dingetjes van over van ons huis. Maar het is zelfs zo erg. Voorheen kwam ik bijna nooit in bouwmarkten. En nu kom ik er echt dagelijks. En ik begin gewoon de weg te kennen. Geloof me, dan ben je echt veel geweest. Want ze zijn huge en groot en zo. Maar ik ga de weg leren kennen. En ik zie zelfs, dan zie ik bijvoorbeeld hier douchestangen. En dan denk ik, oh, dan zit ik heel dicht daarbij. En dan kan ik zo daarheen. Elke winkel heeft natuurlijk een andere indeling. Maar je hebt ongeveer 4 verschillende bouwmarkten hier in Nederland. En die 4 begin ik nou wel aardig goed te kennen. Maar goed, ik was een beetje aan het kijken of er nog iets was voor de douche. Maar ik zie niet echt iets. Of ik zie wel iets. Ik zie heel veel. Maar het is allemaal echt super duur. Ik vind douchespullen sowieso heel erg duur. Echt heel duur. Ik was eigenlijk gewoon aan het zoeken naar een heel simpel bakje. Om douchespulletjes in te leggen. Maar ik denk dat ik dat gewoon bij de IKEA ga kopen. Kijk, zoiets vind ik best wel mooi. Gewoon zo'n bakje. Maar de prijs is echt heel erg veel. Dus mochten jullie nog geld over hebben, mijn bankrekeningnummer is, of mijn giro is, nee. Oké, dit wordt misschien de meest onsamenhangende vlog. En nu ga ik er waarschijnlijk niks meer van. Vanochtend had ik heel veel afspraken naar de Milieustraat. Oh, wacht. Ja, wacht, dat komt zo. Maar ik ben naar de Milieustraat geweest en 's ochtends afspraken. 'S middags nog even snel naar de woonwinkel geweest. Daarna nog naar de bouwmarkt. Want ja, daar kom ik toch elke dag. En nu ben ik weer thuis en dat was dus mijn punt. Ik heb even snel een heel oud shirt aangetrokken. En ik vind het lekker om, nou ja, zoals je ziet, alleen maar gewoon een lekker lang oud shirt aan te trekken. Want dan kun je lekker in bewegen als je aan het klussen bent. Dus dat heb ik aangetrokken, want ik ga nog eventjes snel klussen in mijn huis. Want hè, ik heb het nog niet druk genoeg. En Hans is ook al aan het klussen. Kijk, daar staat hij al. En nou, jullie hebben deze kamer gewoon niet gezien. Dit is de werkkamer. En hij is helemaal wit en helemaal ook overbelicht op mijn camera. Maar dat is een heel goed teken, want het is ook echt wit aan het worden. We hebben de afgelopen dagen alleen maar behang weggehaald. Heel alles geplamuurd. Echt, de hele muur moest geplamuurd worden. Want het was gewoon, ja, het was, ik vind het niet erg als het er oud uitziet. Maar kapot en zo. En het was gewoon lelijk. Dus alles moest geplamuurd worden. En nu zijn we eindelijk bij de stap dat er gewerkt kan worden. En dat doet Hans nu. En deze kamer heeft eigenlijk best wel wat haast. Want dinsdag komt mijn vriendinnetje Monica. Dus we hebben nog uit Amerika. Ik zeg gewoon vriendinnetje Monica, maar dat weet je nog niet. Dat is Monica, die komt uit Amerika. En die blijft een week slapen. En dit is nu hoe alles eruit ziet nog. Troep, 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 troep. En eigenlijk moet dus heel deze kamer nog. Er moet nog een bed komen. Er moet eigenlijk nog van alles. Maar dat niet alleen. Ze moet natuurlijk ook kunnen douchen. En ik douche eigenlijk altijd nu bij mijn ouders. Net als Hans. Want onze douche is eigenlijk nog niet in orde. Ik zal even laten zien. Zo ziet het er. Oh, dat was mijn neus. Huge neus. Maar ja, zo ziet het dus nu uit. En er moet nog echt heel veel gebeuren. En we hebben al wel. We hebben al wel hier alles losgehaald. Maar echt nog heel veel gebeuren. Dus heel erg blij. Morgen kan mijn broer helpen. En hopen dat het allemaal een beetje opschiet. Maar op dit moment, het lijkt misschien niet zo, maar ik ben wel een klein beetje gestrest. Oh, hallo, dubbel Shiva. Shiva Inception, vlog Inception. Nee, maar ik ben op dit moment wel een klein beetje gestrest. En ook al denk, ja, er moet nog echt wel heel veel gebeuren. En ik wilde ook een beetje vooruitwerken met de blog. Want ik wil niet elke dag hoeven bloggen als zij er is. Dus ja, er moet nog heel veel gebeuren. Soms ben ik wel een beetje zat te klussen, maar bovenal vind ik het eigenlijk altijd heel erg leuk. Echt waar, ik geniet van elke stap die we doen en alles wat we doen en zo. En oh, trouwens, zijn we toch in de keuken.
En hoe vet zijn die mandjes? Ik vind ze zo leuk. En daar zit nog... ik kan dit echt niet. Zo, daar. Maar daar... in die mandjes moet nog wat. Maar ik vind het echt heel erg tof staan. Lekker een beetje industrieel, maar niet te industrieel. En dit... dit is het dus niet helemaal. Ik wilde heel graag een pot waar al mijn pollepels en alles in gingen. Maar als je dan kijkt... Het is nu een beetje troep. Maar... Je ziet het waarschijnlijk zelf ook wel. Dit is net een andere kleur dan dat. En het is net te veel steen. Dus ik ga het denk ik vervangen met iets van riet. Of een ander soort mandje. Ander materiaal in ieder geval. Dus ik moet deze even brengen bij de HEMA. Want ik heb een stickertje en alles nog omgeladen en zo. Goed. Oké, nu ga ik echt aan het werk. Oh, jullie hebben me weer eens te veel afgeleid. Oh, mijn andere hand ook helemaal. Maar voordat ik ging vloggen dacht ik nog, ik moet eraan denken handschoenen aandoen. Want alle keren dat ik nu met terpentineverf aan de slag ben gegaan, had ik geen handschoenen aan. Dan was ik al helemaal bezig en dan dacht ik, whatever, laat ik maar gewoon doorgaan. En alle keren heb ik daarna heel erg veel spijt gehad. Want het is echt een rotkarwei om dat van je handen af te krijgen. Je moet dan echt iets van wasmachine hebben en je moet echt gaan schrobben. En ik heb nog niet echt een manier gevonden dat het makkelijk gaat. Ik las ergens olie, maar werkt niet. En nu heb ik snel met Sif heb ik het eraf gehaald. Maar je ziet het nog steeds wel een beetje. Ik heb vanavond nog een feestje, dus mijn handen mogen niet vies raken. Dus niet meer mij afleiden, want dat doen jullie wel. Nu ga ik handschoentjes aantrekken. Ik laat me niet meer door jullie afleiden. Hé hey Tessa, kun je weer een beetje lopen? Nee, ik denk het niet. Goed, ik ben weer bij mijn ouders en ik heb eventjes snel een andere jurk aangetrokken. Ik zal straks even wat beter in de spiegel laten zien. Ja, hier zie je natuurlijk helemaal niks van. En ik ga heel even snel nog de laatste dingetjes doen aan mijn haar en mijn jurk eventjes nog goed doen. En dan gaan we weg, gaan we naar het feestje van zijn ouders. Die geven een feestje. Tessa, kom je niet even hallo zeggen? Kom je niet even hallo zeggen? Ik ben je toch je favoriete baasje? Hé, hey, kom eens! Nee. Nu kun je mijn outfit wel goed zien. Dit is mijn outfit. Dit is die jurk waar ik het over had. In de Things I Love. De laatste keer had ik het over deze jurk die ze graag wilde. En nou heb ik hem, maar ik ben niet zo heel groot. Dus, en ik kan er nu hak onder doen, maar daar heb ik niet zo heel veel zin in. Dus ik heb iets bedacht. Een elastiek. En het is een heel kleintje, maar ik ben hier heel smal. Dus hij past er daar omheen en dan doe ik hem zo iets omhoog. Kijk, dan heb ik hier een elastiek zitten. Maar daar zie je niks van. Ik vind wel dat hij net iets minder mooi valt. Dus ik ga er denk ik uiteindelijk een stuk van onderaf doen. Maar ik vind hem echt super mooi. Echt heel mooi. Ik ben heel blij mee. Ik ga nog een keer een outfit pose doen. Want dit is een beetje makkelijk en zo. Maar er komt nog een keer echt een outfit pose aan. Goed. Oké, nu moet ik eigenlijk heel erg haasten. Want we hebben eigenlijk het al een beetje in tijdnood. Dus ik ga heel erg opschieten en niet meer vloggen denk ik. Doeg! Kiekeboel! Ik ben net thuis. Ik was dus vanmiddag en vanavond bij het feestje van mijn schoonmoeder. Het was heel erg leuk en heel leuk om heel veel familie weer te zien. En het was leuk. Het was gezellig. Het was heel lekker eten. Het had echt verse lam kebab. En dat was heel erg goed. Heel lekker. En nu ben ik thuis en ik ben echt kapot. Je zou misschien niet denken omdat ik nog steeds dat ben. Maar ik ben echt heel erg moe. En het scheelt nou dat ik inmiddels al mijn pyjama aan heb en ik heb gedoucht. Want ik moest de auto toch terugbrengen bij mijn ouders. Dus dan heb ik gelijk daar gedoucht. En make-up afgedaan. En dan valt er al zoveel moeheid van je af. Als je de kleren kan uittrekken die je aan had. Make-up kan afdoen. Alles lekker fris en zo. Maar het is een hele troep in de kamer. Volgens mij is het echt elke keer als ik aan het vloggen ben dat hier een troep is. Tussendoor is het overigens ook netjes. Maar ja, doordat we nog steeds overal aan het klussen zijn, dan komt er ook overal troep en zo. En niks heeft ook nog wel echt een plek. Ik bedoel, hallo, heb je hier ergens kasten gezien? Nee, precies. Dus niks heeft een plek. Maar ik ga het straks hier nog een beetje opruimen, want morgen komt mijn broer klussen. En dat is leuk, want dan gaat het in één keer heel erg opschieten. Want dan zijn we met z'n drieën en dan werk je echt wel even hard door. Oh, en trouwens, ik ben al heel lang op zoek naar een bestekla. En ik kon geen bestekla vinden die ook echt in onze lade past. Want wij hebben een hele rare maat, best wel kleine maat lade. En ondanks dat ik weet, dat ik geloof erin dat bijna alles om je heen zelf te maken is. En ik denk ook als ik altijd om me heen kijk, denk ik heel vaak voordat ik het koop, oh kan ik het ook zelf maken. Maar heel soms ga ik nog steeds een fout in en denk ik eerst aan kopen.
En zo ging het dus ook met de bestekla. Ik kon hem maar niet vinden. En aan de deur dacht ik, waar ben ik mee bezig? Waarom maak ik het niet zelf? Silly me. Dus ik ga hem nou zelf maken. Daar ben ik mee bezig. Ik heb het net al helemaal uitgetekend. Dat doe ik meestal eerst voordat ik een duwtje zelf ga maken. Ga ik hem uittekenen. En ik wil heel graag 2 grote vakken en 3 kleine vakken in het midden. En daar komen dan de messen, vork en lepels in. En hierboven nog wat kleine lepeltjes. En ik heb alles al opgemeten, de maten bedacht. Maar dat wilde ik even zeggen. Ik moet nog steeds af en toe ook zelf wennen aan dat alles om je heen zelf te maken is. Bijvoorbeeld, ik wil nu heel graag weer een kussen erbij op de bank. En dan denk ik wel heel snel aan, oh, die moet ik nog maken en dat moet ik nog doen. Maar ja, soms, ja, ook soms val ik terug in het patroon van eerst kopen voordat ik het maak. En soms is het ook leuk hoor, om nog steeds dingetjes te kopen. Ik bedoel, zelf maken is leuk. Maar het is ook af en toe leuk om leuke dingetjes in de winkel te spotten. Maar ja, ik moet mijzelf ook af en toe nog trainen. Van eerst zelf maken en dan pas kopen. Vooral bij dit soort dingetjes. Ik bedoel, als je een leuke lamp of een leuke vaas tegenkomt, dan vind ik het anders. Maar bijvoorbeeld, ik zoek nu nog bijvoorbeeld een lamp voor hier in de woonkamer. En tenzij ik echt een superleuke lamp in de winkel koop. Mits ik een andere lamp in de winkel tegenkom, maak ik hem zelf. Maar goed, ik ga aan de slag en zo opruimen. Dat moet ik gaan doen. Ik zou gaan opruimen, maar toen dacht ik, dat was het. Ik wilde gaan opruimen en toen kwam ik dit gaas tegen. En toen dacht ik, oh wacht, dat heb ik nog niet laten zien. En nu denk ik, oh, wat zou ik ook weer gaan doen? Ik zou gaan opruimen. Dus ik ga opruimen. Jullie leiden me weer af. Jullie zijn heel erg afleidend vandaag. Dat was vanochtend ook al zo met verven. Jullie moeten echt ophouden. Ik meen het. Goed. Zou ik later ook zo tegen mijn kinderen praten? Oké. Nog één ding. Sinds ik in de IKEA ben geweest en daar roze matten heb gegeten, ben ik weer helemaal terug op roze matten. Zo ontzettend lekker. Ik ben er speciaal vanavond voor naar de Albert Heijn gereden voor roze matten. Zo ontzettend lekker. Vroeger at ik ze heel veel. Ja, veel. Ik vond het gewoon heel lekker snoepgoed. En nu is het zo. Ik woon dicht bij een etels en ik woon dicht bij een kruisvat. En ik ga zo speciaal ervoor naar de etels, naar de kruisvat, om even snel roze matten halen. Oh, wat zijn ze lekker. Goed, ik zag ze pas ook heel goedkoop trouwens bij de Action. Dus mocht je roze matten willen, bij de Action zijn ze heel goedkoop. Goed, nu ga ik deze allemaal opeten. Allemaal van mij. Nam, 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 nam. Thank you.